SCCM is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En dat one takkie, you ready, bakka. You tuned into SCCM, dus daarmee begin barbecue. Alle de buitenlanders die de nono in Isle of SMA Suriname en ik geniet voor een lekker tropisch klimaat. De bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Alle de 1690 toertonnen tabakade. De lassers, smelters, maar bedoel loodgieters. De dakwerkers, ja de massa zit denkt dat en al je begrijpt wat ik bedoel. De bouwvakkers, de kom met you, sa e volg a decologie. Lek one decalist in a buitenland en je subscribe. Tap a YouTube channel en je volgt a page voor decologisch bekeken. Dissie, na a decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En de weekend ben druk. Want om mijn san Jeremia san gebeur. Verkeersongevallen wat te betreuren. Maar ja, co-start op nanga san zou we hier about a chillen. Want deze dag de gwa Bolivia. A chillen de chillen. Gambasie. Wakti. Heeft de grote baas gestuurd. Is het Gambasie? Wat gebeurt er eigenlijk in deze specifieke kwestie? Namens de minister John de Goyo, ja, zuiver, zoiets. John de Goyo. Dat ubeko Jeremia, taki den Kasude Games. Die eigenlijk nodig gaande in Bolivia. En de Kasude of Sucade, nee, aan de Sucade. De Kasude Games, ja, zuiver. Het gaat hier bij spelen om, niet bij spelen, maar het gaat hier in deze specifieke kwestie voor de games die gaande naar Bolivia. Waarbij scholieren de kans krijgen om met elkaar te kunnen competen. Dus in gebreken takasanego in een leeftijd volgens mij, if me no vergis me boem, 13 tot 15 jaar of 12 tot 15 jaar, maar niet een grote periode. Dus het gaat meer om tieners, ja, uit verschillende landen, zuiver, die meedoen, naar sportactiviteiten. Je leest dat teken. Nou, je valt voor. Oké, zo. Maar Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstaan. In Bigi Osof Kondre, dat mevrouw Patricia Patricia Etnel voor een Nationale Partij voor de Stabiliteit. Nationale Partij Suriname NPS Dema zij letta frambo opnieuw bij contactiebedrijf Taki. Zij gebeurt eigenlijk. Na chille de chille, de iere de gwa Bolivia, a chille de chille zo. Want volgens een berekening, voor mevrouw Patricia Etnel, dan a masseurs, atleten, trainers, begeleiders, dat toch hij trek af en dat hij komt te wanen. Dat 34 maar die onverklaard de bezig dat we chille. Op kosten van de staat. Dus daarom in Bigi Osof Kondre wilde mevrouw Patricia Etnel weten hoe het staat. Decologisch bekeken. En terwijl in een kondre de man de bezig naar een berekening voor een sentiment, een berekening ving, netjes gezegd, een een begrotingsbehandeling, dat im geberekend dat bijna als een controle adult TV. Nee, aan een joke we met een ernstig story we taxibedrijf. Want im gebereken, dat de mij taxi over een sentiment. A cupula die is circulair in een gemeenschap. En dan, wat is meer Tyson betakas. Jullie kennen Tyson, dat jullie volgen die decologische ontwikkelingen en alle andere programma's die er zijn op de Surinaamse radio. Ja, if you want Sabrina de actualiteiten. Dat in volvo jaren. Tuurlijk, oké, los van decologie. Je moet zeggen volvo doen, zo in orde op de hoogte. Voor zij gebeurt in Isle of SMA Suriname a kondre pewetang. Want dat Tyson bij taxibedrijf van Toriba. Hey, de man met money here. De man met money, de man druk money. New money. Ja, me hoor wat to banku. Nee, niet zijn banku. Banku biljet voor Fabitok. En dat met je New Wang. Handtekening Messi. Voor telting. Handtekening Messi. Voor hoefdrel van vakant. Is dat van Tyson de taxibedrijf. Maar ook zo. Dus dat zijn toen.
de ecologisch onderzoek start. Voor Sabrina precies, dat zij gebeurt in haar kondre ten aanzien voor assentimenteel die is circulair. Zij gebeurt precies. Naar zeggen voor meneer Gilmore Hoefdraad, ja zuiver. Zo aan minister Financiën. Daarna voor de dal van niemand. De mij mek sommen kabal. Dus zomaar de mij taxibedrijf full tank. En barbecue. En mek wel burriadores en commodores. Dat hij de man make money. Nee. De man make money. Kijk, deze minister werkt hard. Hij maakt zijn eigen geld. Hij laat het drukken. Nee, dit is het verstak. Je leest haar tekening en volvo. Naar zeggen voor minister Gilmore Hoefdraad. Ja, minister Financiën, ik bedoel. Dat eigenlijk de nieuws zei Jeremia. Soms zijn het alleen maar geruchten. Lolotaki. Zomaar de mij wakai taxibedrijf. Taki moro sentiment druk. Maar het is normaal. Arkisi, luister hoor. En hier is haar minister taxibedrijf. Het is normaal dat oude biljetten worden vervangen. Je begrijpt? Nee, maar dat nou normaal zo. Want je hebt soms een vieze 100 of een dot banku. En je hebt dames nolop dot banku. Ik bedoel, nee, de meeste vrouwen houden van mooi geld in hun portemonnee. De nolop tek een dot banku potentie. Ik bedoel in hun portemonnee. Zo, dus geen vuile 50 biljetten. Oké, dat bedoel ik. Oké, of een dot barkie. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Zou het taxibedrijf. Maar het is ook heel normaal dat zulke transacties, dus isabi my money and my money, isabi dogs dote money in je balkonie. Dus naar zeggen voor meneer Hoefdraad, dat is het heel normaal dat in het taxibedrijf full tank over de transacties waarbij je geld laat maken, geld laat halen, geld laat drukken, geld laat vervangen. Omdat los voor jou, like one dekkelist, dan alles met tapakade de passagiers in de bussen en arki aan de ecologie. Ook toen je hebt criminele beradischkop werk, allergische jongens. Dus uit veiligheidsoverwegingen, dan een zakdoek je leggen. Zo, niemand, je leest haar tekening en volvo. Maar, dat im gebereken, dat kan personeel dat naar de banken, de verschillende banken, zij volgen haar ecologie, no. Maar Jeremia, dat je eigenlijk wel horen wat inzamelingsactie. Ik ga jullie werk een beetje lichter komen maken. Doe jullie niet zomaar zo. Want naar zeggen voor meneer Gilmore Hoefdraad, dat eigenlijk de in een relatie, de man de bezig voor jou 100 SRD-biljetten, dan gaan we banku 50 SRD-biljetten mee bedoel. Ko in een relatie, dan een handtekening voor Glenn Gersie, dat een huidige governor voor een centrale bank. Even lees haar tekening en volvo. Dus dames daar bij de bank. Arki boom. Ik kom alle oude 50 en 100 SCD-biljetten halen die jullie niet gebruiken. Begrijp je? Kijk, nee, ik doe jullie een genoegen. Je zei, even van money gooi die oude dingen weg. Maar ik zal ze komen opruimen, kan ik bel omstellen. Lijkt wel hier pick-up naar money logo dumping. Je begrijpt wat ik bedoel? Dat zo. Lekker logisch. Bekijken. Van wat kan Chris voor komen? Suma Chris met spoed. Ja, tegen me pe Chris de wel Chris tak mek de mango. Zo. Over welke man u abing. Het gaat hierbij om de verdachte Suresh A. Jeraitel V. Die vorige week maandag bij de verhoor in Atori en ook een derde was zo dat hij lange corruptie. Toen mee in Atori en hij wordt hoogstwaarschijnlijk binnenkort voorgeleid bij de krijgsraad. Het gaat hier om Surinder A. En hier omboek is naar Surinder A. Nou, je traat Surinder. Ja, zo. Maar, na zeggen voor meneer Chris Caleb Deusing, de amang via een raadsvrouwen. Ik heb het over Siglin Wijngaarden. O schreef een briefje, lange, voor actie eigenlijk tak verdere behandeling van Toridis. Komt Tapuripa. Hij ziet dus af van juridische vervolging voor de man die leitervloed aan man teki, taekwondo man en beroving voor 20.000 SRD, 7.500 euro en plus is hij ook 300.000 euro. Wat nou ernstig de man. Zo. Hij werd geblinddoekt niet omdat ze ezeltje prik zouden spelen en gekneveld, maar want hij ziet af van verdere strafvervolging in een kwestie die ecologisch bekeken. En
En wie is die Bugs Bunny? Want een 16-jarige is beschoten met een gasbuks. Only 16. En je kiest die schotbassa. Leesa tekening en valfu. Bagdad Noord. En toen tak Bagdad Noord. Daarna bijna in een biertief bloempje. We bedoelen dus aan de Kwattaweg. Ter hoogte van de Mariestraat. Daar is een 16-jarige beschoten door Bugs of Bobster Bunny. Onder sapsot waf den bunning. Maar nou een roofovervaller. Die werden gewapend met een buks en hij was niet alleen. Er was ook eentje met hem die met een schaar daar stond. Niet om kleermaker te spelen. Tak de man bokot een nieuw model. Die als slachtoffer in een kwestie is. Maar die voetganger, die 16-jarige bedoel ik, liep over de Mariestraat. Die toe, crimineel, bradiskopu. Maar bij hem bekende figuren. Dekke Willem zingt als slachtoffer Sabrina de man herkent. Sama lukt de man versie dat. Na dat man is. Na de hoeklandmeter zag we nap tapa ook zo. Op een gegeven moment werd hij door een van ze vastgegrepen. Terwijl een ander een schaar tegen zijn buik drukte. Niet om de maat van zijn middel te nemen hoor. Nee, of om die broek een beetje losser te knippen voor hem. Nee, maar drukking onder bedreiging. Tak na tokoboro budur kan tek you. If you seki to museo say na kondre. Terwijl de ander een gasbuks tegen zijn hoofd hield. En men probeerde hem te beroven. Er ontstond een worsteling. Pedema fada dat je naar de revi. En de atiner die kon kies 3 schot uit a buks die in zijn borstkas. Dus alles je borstkas nog zo groot. We buks nou een schot pam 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 geduwd door lucht. Toch zit je borst met lood. Alles is zo groot zo. Je leest dat tekening en Volvo Sawe taxibedrijf. Deze tiener verkeert gelukkig niet in levensgevaar. Gelukkig en deed toen aangifte tegen deze 2 hoeklandmeters die hem hebben beroofd. Maar ja, gelukkig a beroving ook toen lukt. Maar schot uit een buks. Wel aan mijn conclusie door want de vermoedelijke Bugs Bunny in a case DC. Maar want tak den to shutter akron bedoel. De to hoeklandmeters. De marka uku. Lek de hoor volkstelling kontinel tapa uku dape. Na Mariestraat. Na een Kwattaweg. We de haikisi mooi boy. Skootuf. De bezig. Is spoor de op. Ano in wa agustaat. We tang. Bugs Bunny one play. Tapa dek. En dan vraag er worden gesteld. Wat amoro bigi voordeel van ambtenaar zijn is? Je hoeft niet altijd te werken. Nee, op maar dat lolo zijn. Er zijn veel ambtenaren die heel hard werken. Wat zijn amoro bigi voordeel voor ambtenaar zijn? Kom op, doe flexie. Wees eerlijk, kom op. Je kan makkelijk een paimang maken zo. En de mas heeft dat lantino, ja, snel. Zo. Nee, maar je staat vast aan de goeie nakonde bisba. Zo, wel, amoro biggie voordeel if you lees a tekening TAD, tapadek van het ambtenaren zijn, is dat je heel makkelijk een lening kan krijgen of je kan bij een stand financiering. Zo, wel, luister, zie, kijk, hoor, begrijp en verstaan. Kepalani. Kerpalani. En laat me al die mensen daar bij de balie goed om je saptak de volgende decologie momenteel. En de ambtenaren in een zaak nou de niet boos worden hoor. Maar jullie mogen voorlopig geen paimani. Nee, even aan het tapadek takken. Ik heb nog niet wat dat wel. Tjuri wal anomie. Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstaan. Wegens Orno sentiment. Akupula diner Dorothy. Het geld komt niet met isi. Taki, asambe gebeurd vorige maand. Toen moet terug ook volgens mij. Taki, gelden bij de ingehouden voor de ambtenaren. Dus de land en dadel. De land die maar zijn urokken en het ik heb iets gezien met Kepelani. Ja, bij een gafrono. Ja, mijn naam money. Je sabi maar, ja, ambtenaar. Dus je maakt het niet moeilijk voor jezelf. Goed, dan kan ik eens dingen op huurkoop krijgen. Is het zo? Is het zijn een flexie, toch zo? Maar, dat sentiment nog komen te wanen. Desondanks er een inhouding is gepleegd. Werkelijk op de salarissen van de mensen. Dus als sentiment kotirangs. Desondanks aan op paisandu. Dan im gebreken taki kerpalani tak tapuripa. Einde show. Zo. Je leest dat tekening en Volvo. Zou het taxibedrijf in een kwestie. Maar im gebreken. Na zeggen voor Gilmore Boef. De minister van Financiën. Dan gaat het hier om een bureaucratie. En het ook een bureau sande. Je begrijpt wat ik bedoel. Nee, het gaat om bureaucratie. Dan tak je knik in de kabel. Dus die had die niet gemeld. En dat belast kan de papieren. En die ene afdeling was niet op de hoogte. En je weet dat soort dingen kunnen gebeuren. Hoe dat dus man, kan gebeuren. Zo. Dan zeggen voor meneer Gilmore
Die minister van Financiën. De Abchimbroeiadores, die commodores. Het zal heel gauw worden opgelost. Maar dan zeggen voor Kerpalani. Dan tak naar de directeur. Leiding inmelden. En volgens mij die mensen in de zaak. Kijk niet schuin naar ze. Het is niet hun schuld. Maar zolang het sentiment. A cupula. Zolang de betalingsachterstand niet is voldaan. Dan een land ten dadel. Na afgeberekend. Dan gaan wij gewoon financieren. Niks. Geen cent. Decologisch bekeken. In Biggie Ossoff Kondre, de Nationale Assemblée. Dat volgens mij moeten we letten op die live-uitzendingen van de Nationale Assemblée. Hè? Dus ik groet al die mensen van de mediacommissie daar in Biggie Ossoff Kondre, de Nationale Assemblée. Hoe gaat het met jullie? Ja, jullie moeten gecensureerd worden hoor. Nee, serieus man. Zo. Lees haar tekeningen en volvoer. Vroeger, die me bij Abi Aitjari, Sabi als kleine jongen, dan liet je moeder je altijd naar nieuws kijken om op de hoogte te zijn van wat er gebeurt in het land. Aandachtig zitten kijken en begrijpen. Als je moeilijke woorden hoort, schrijf ze op en zoek ze op in het woordenboek. Dat is wanneer je moeder leerkracht is. Nee, dat is zo. Maar, dat im gebreken volgens mij is nu een DNA-vergadering een 18-plus event geworden. Nee, serieus. Vanaf nu rated X, in een kapot rated R, rated X, niet eens parental guidance in een kapot. Je moet kijken met de ouderen. Nee, kijk liever niet zo. Want toen toen de koning uit Nigeria, ik heb het over meneer Doekie. Je kent hem als maat, oké, en of voor de dal van niemand de Maikara was zo. Pagla, je weet wel wat ik bedoel. Want dat tijdens een redenvoering, dat man Mike Belletti, en we konden het zien, we hebben een tv thuis, je kan het weer bekijken. Dus het is zo vaak rondgegaan op bijna social media. Taki, hoe je is bijna even. Misref no mag taka woord, jongen. Je hebt die bat hoor. En omdat ano in wa agustaat we tanka ik het niet zeggen. Dus zo tof hè. Dekko loogstref no man takken jongen. Dus anyhow, meneer Doekie zat tak meneer Yogi, oh jij je maat jou geit. Doen ze dat ook met geen jongens? Ja, bribatori. Dus de fungerend voorzitter. Ja, een man die met laas in a beurs. Ik hoor die lang Dimitri Lemmers. Ik heb het over Melvin Bouva. Ben de fungerend voorzitter. De man met de hamer in die kamer. Maar een man hij het niet heeft gehoord. Nee, maar het kan gebeuren. Kijk, ik denk dat die mensen met die platinum kaart er gebruik van moeten maken om misschien allemaal bij een KNO langs te lopen. Soms als je lang in een omgeving zit, kan je gehoor misschien een beetje minder goed werken. Het ligt aan jullie. Maar begrijp zou je taxibedrijf. Dus in een specifiek kwestie, de passeerde hamer. En me benieuwd of ook voor in de handelingen. Dat vergadering gehouden in Biggie Ossoff Kondre, waarbij het assembleelid aangeeft, hou jij je mond, je gaat dat doen. Je misref nog aan taking. Je leest dat tekening en volvoer. Dus in Biggie Ossoff Kondre, daar zijn de oorlog werkelijk, want in wat trattori die ben gebeurd. Bij een familie werden geoccupeerd. Nee, niet geoccupeerd. We werden wegbulldozeerd. Het is een nieuw woord hoor, volgens mij. Maar anyhow. Weggebulldozeerd. Even begerekend zou het taxibedrijf. De geachte lid Edouard Belfort. Isabelle meneer Tigri Barba. Amande Mekdengodok. Zo. Amatakatori. En actie, wat doet mevrouw Roline Samsudin, de ex-deken van al die DC's, nu in de functie, in de hoedanigheid, niet als die van die truck, maar in de hoedanigheid van minister van ROGB. Wat doet ze aan deze kwestie zo? Dat in Biggie Ossoff Kondre. Dat zijn lopen gelijk uit de hand. Want de minister voor 14, ik bedoel Ronald Hoogaard, de man met de 414 stemmen, Vincent Taki. Dan gooi je bij wel van de jori mo fuere. Je occupeert een groot tekje toch. Je hoe Kaffiser. Dat is aftak da belly. It's war again. Da assembleelid Belfort. Sa piki meneer Hoogaard pede tumano. Sa koi wamo voor discussie. En da im geberegen taki ano inwa agustaat we tang. Dus dat toen moest de fungerend voorzitter, meneer Melvin Bouva, gelijk ingrijpen. Heren, rustig. Kan het rustig? En ik zie meneer Waterberg. Ik heb het over Celsius. Abchimara Fahrenheit, nee. Zo heet hij. Celsius Waterberg. Is ook
mannen, meneer Ronald Hoogart. Zat even hit op dat moment. Ta kalmte. Simmer down. Teke rustig zo. Dus dat maar op het napukba. Asturu waka, asturu barikan. Me no want this so doen. Asturu barikan no man. Met een boerikjes door hem. Kijk, als die stoel kon praten, zou die stoel misschien dat hebben gezegd. Maar we gaan even ervan uit. Oké, maar ja. Dat asturu kon dribi. If na eens ref dribi. Of na de winde in de na driba asturu. Maar da ayere lakas agwego fadong stroom. Ja, die mensen die pokoe kennen toch. Ayere lakas agwego fadong. Maar die is nou omgekeerd. Ayere belly agwego fadong boom. Je privator jongens. Dus umgoluku. Met welke winde deze meneer Bel verloop. Want agir leki. Abuzano azozo busi. Je leest dat tekening en Volvo. Tapa grond. Ik bedoel tapa dek. En je kent die pokoe van Allen Len Libi. En Mekkie den boy go kibri. Je moet het kennen. Nou, even sapseren naar pokoe go zoeken even. Google het snel. Google het. De arka pokoe boom. Want volgens mij hebben die beleidslieden en de mensen die financiële zaken doen in Isle of SME in Suriname ook geluisterd naar dat lied. En dat ik zo denk dat actief. If you want money no een pay baka. No konami. Go bank up no for. Wakti. Wacht eens, volgens mij regering. Arka pokoe dat werkelijk jongens zo, maar we met goed druk. Dat zo. We arkisie luister, hoor, begrijp en verstaan. De banken, niet de Via Bank en de Queriman Bank en de Tijgerman Bank en de Tijgerbank. Nee, ik heb het over de financiële instellingen in Akondre. Die abisoine a kapitaal. Die een movimento a sentiment. Ik heb het over de banken zuiver. Niet 1, niet 2, maar de banken meerfouten. Meerfout. Ventaki. De Naigolena regering was Sensimoro. Dus alleen Len Libi. En make them boy kon die dibri. En de man kon die dibri. Wat is mij werkelijk jongen. Want a kans biggie. Levensgroot. Dat indien zij geld zullen lenen aan de regering. Zij dit niet terug zullen kunnen krijgen. Zo. Want maandelijks in de afgelopen periode. Dat gemiddeld per bank per maand. A regering leende kata miljoen. Ik bedoel geen kata. 100 miljoen. Jongen. Ernstig. Dem aan op 10 zo leender. Alleen Len Libi. En make them boy tron die werkelijk nou zo. Maar aan het tak een bankiersvereniging in collectief Nyamofo en Karwan Kove, ik bedoel dat ze gezamenlijk tot een standpunt zijn gekomen. Die is na individueel. De man tak no mino len de man maar vast. De man bellen ik ga je zeggen ik lees er niets meer geen cent zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dus alleen Len Libi. De man len moro. De bank no wani. Tapa dek. En dan ukoyere Saritori. Want baka die a 55-jarige CM is de komt sa a biggie fire na een aanrijding sa gebeurd in het district Saramaka Bombay me bedoel. Dan man kon de a 70ste verkeersdode. Dus a 70ste ma die komt sa door a verkeer ja, door a broeiadors a vast van weer rij maar safe sango eigenlijk jongen. Aan de Larico weg dape asanko gebeurd nee. Hij reed de automobilist reed over de Jossie Kreekweg gaande in de richting van de Larico-weg. Terwijl een bronfietser die komt sa Abigifaya bereikt moppen uit tegenovergestelde richting. En hem gebeurt taki ter hoogte van 5 kilometer zo in een passie. Dat asansa gebeurt. Dat awam de tegenlekker kon door die tapatra tegenlekker een helft. En ja, een bronfietser kon overleden ter plekke uit social media bericht. Ook kon je dat bijna de masuku voor Bergsani. Maar het is social media, niet de echte media. Dus weet ik en voorzichtig zo. Maar dat een weekend die ook te kon droevig nieuws. Want die man te miskrijken die meer via de radio. Dat eigenlijk saben Dewa Mark X, no ben Gerswa Mark X Moro. Want een Mango-speler, ex-international Gregory Richters, komt sa Abigifaya. Ama me play a Saal voetbalclub Mango. En maar zonder het nog de man play dat in een internationale sporthal tegen een ouro team van Mantok Sticks. Oh, een ernstig idee, jong. Ja, dus Gregory Richters samen met Siegfried Slagveer die best doina wagris komt sabi faya ter hoogte van Gushan dape uyeretak awagi go over de kop was een Mark X kon draai door het tenwas kotu dape bribab Valentino klem in de auto taki de man brand door babi kokot de man spuru maar het is jammer de man komt sabi faya van deze plaats uit de hele sportwereld. In totaal, iedereen allemaal sabi vol sport. Dat een 32-jarige international DC Gregory Richters komt sa Abigifaya. We condoleren hierbij de nabestaanden. We DC. Ben de adecoloog.
gestudeerd van Decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tabadek.